Zo, goeiedag iedereen. Hulst op 31 mei 2025. Dus ook het festival Vestrock, dag 2. En heel wat volk in Hulst. Dus ik ga even naar de locatie van de Grote Markt. Ja, er is kermis in Hulst. En dan ook natuurlijk de aantrekkingskracht van de Gentse straat, de mooie decoratie en ook wel de volle horecazaken. Zo, ik ga onmiddellijk even naar de andere locatie daarvan, Vestrock. Via de Gentse straat, de Winkelstraat. Hier nog even in beeld. Ja, en dan ben ik hier aan het eiland. Ja, ik zou niet juist de benaming weten, maar bon, het is zoals een eiland. Hè? Dus de locatie van Vestrock. Ja, het is omstreeks 15 uur, dus het grote volk komt straks. En vooral ook rond de avond. Hè. Ja, nog altijd de mogelijkheid voor wie dat zich interesseert langs te komen. Hè. Er is ook die camping aanwezig. Je ziet ook het massavolk die er al is aan die tent en zo. Dus ik ga rechtstreeks terug naar de andere kant. Het aansluitingspunt hier. En de entree. Zo nog even een mooie overview hier. Met deze prachtige luchtbeelden. Dus Hulst op slechts 5 kilometer van de Belgische grens, vlot bereikbaar. En zeker de moeite om hier even langs te komen. Ja, nog even de binnenstad hier ook, dus de Gentse straat. Met de aansluiting dan naar de Grote Markt. Hè. En ook niet te vergeten de Bierkaai-locatie. Heb je bioscoop Koning van Engeland, ook horecazaken. Nog even de Grote Markt hier in beeld. Max altitude reached. Sint-Willibrord dus. En dan de locatie van de Bierkaai.
De bioscoop hier, met aansluiting van de verschillende horecazaken, ook aangenaam. Heb hier een zaak met leuke parasols, buiten hier aan het water. Dus net hier op deze locatie. Dat is ook bijzonder ontspannend. Dus Huls, een stad met vele activiteiten. Ontspannend om langs te komen, ook voor de rustige plaatsen om te fietsen, te wandelen. Het is een korte vlucht, maar toch wel nog even interessant, informatief. Zal ik ook eindigen nog even met een paar shots hier, een overview. Kijk hier de prachtige binnenstad, de binnen- en buitenvesting. En dan natuurlijk ook niet te vergeten, heb je aan de rechterkant hier momenteel de camping voor Vestrok. Dus op 5 minuten wandelafstand. En ook aansluitend verder het winkelcentrum. Met meer dan 5 supermarkten, zaken die open zijn, sommige winkels tot 22 uur. Zoals de Albert Heijn XL, de zondag tot 20 uur. Maar bon, het is wel interessant, het is allemaal dichtbij. Ja, en misschien is ook wel nog even de parking hier aan het winkelcentrum Stationsplein. Zie je ook wel volzet. Dan ook de parking hier, parkeerplaats voor de campers. Ook veel volk. En dan ben ik terug hier aan de entree van Huls. Zo, ik ga mijn route nu vervolgen. Terug naar de bierkaai. Hij is gewoon weggehaald. Nee, kijk, het is gewoon zo'n pop. Oh ja, hier zo. De lezer van dit mag zien het einde denken en wat er... Oh, wacht, we moeten door. Mami! Ja, er is volk in Huls. Op mijn locatie is er hier momenteel een zoektocht naar Pahaders. Zo, beste mensen, terug hier. Het prachtige beeld aan de bierkaai.